Die witte kereltjes tussen de stien. Dat is kwik. Het wordt dus heel giftig en dit famke had er met bjatten. Nou, de kinderen die erbij stonden, die zeiden ook van dat voelt wat grappig. Dus toen dacht ik, ja, dan ga ik het ook aanraken. En ben je daar ook erg van geschrokken achteraf? Ja, want ik wist niet dat het giftig was. Maar dat witte deze malje wel. En zij doggen er echt wat aan. Nadat het juster misgong, jerde de gemeente Zuidwest-Friesland ervan. Ja, gisteren kregen wij een melding op een gegeven moment via de politie dat 2 jongetjes van de Julianaschool met een flesje kwik thuis zijn geweest. Die zijn op zolder, hebben ze mee gespeeld. Dat is opengegaan, daar is ook kwik terechtgekomen. Door hun moeder zijn ze ook weer naar buiten gestuurd. Hier zijn ze op het pleintje achter aan het spelen geweest met die flesjes. Daar zijn ze wat mee aan het schoppen geweest. Daar is ook iets gebroken en uiteindelijk hebben ze het daar in de bosjes neergegooid. Het plak is voor een dagelijks afzet door bewaking. Ouders hebben nou nooit hoe haar een baan. 2 van mij hebben er sowieso aangeraakt, die hebben ermee gespeeld. Nou ja, en de kleinste van mij loopt hier natuurlijk ook gewoon rond in de speeltuin. Dus. Maar die heeft er niet aangezeten, maar toch. Dus je houdt de benen wat scherper in de gaten? Ja, zeker. Ja, daar kunnen we natuurlijk wel ziek van worden. Maar... Daar het kennelijk net in opletten. Ik vind dat zulks achter slot en grendel moet staan. Ten eerste. En ten tweede, ja, ik weet het fijne van het verhaal net. Dus ik weet net hoe ze er überhaupt bij komen kennen. En er binnen meer die het nou extra naar de zoens van de belutsen bands joggen. Kwik is een gevaarlijke stof, daar moet je zorgvuldig mee zijn. En voor ons was het ook als gemeente veiligheid van de kinderen. De 2 jongetjes, hoogste prioriteit. Veiligheid van de kinderen die hier gistermiddag gespeeld hebben, hoogste prioriteit. En ook de directe omgeving. We laten dat medisch nauwlettend controleren. Dus er is een controle uitgevoerd bij de 2 jongens. En zo het nu lijkt, ziet het er gelukkig goed uit. Er zijn geen vervelende bijwerkingen. Maar we houden vingers aan de pols. Al het kwik is oprommen door een specialiseerde bedrijf. De gemeente had onderwijls de Bjatterstuin weer vrij doen.